deze video ga ik je laten zien hoe je het component afbeelding met markers kunt gebruiken. Zoals de naam van het component al zegt, kun je hiermee een afbeelding toevoegen waarop je markers plaatst. En als je op een marker klikt, dan krijg je meer informatie over een bepaald punt te zien. Ik werk hier in het reportingpakket en ik heb hier de pagina voor me resultaten van dit jaar. Ik wil op deze pagina een afbeelding toevoegen met daarop de kaart van Nederland. En op die kaart wil ik laten zien waar de bedrijven zitten die in het afgelopen jaar klant bij ons zijn geworden. Het component afbeelding met markers kan ik toevoegen onder inhoud op een standaard pagina. Je ziet hier al 3 veelgebruikte componenten staan, alinea met titel, afbeelding en tabel. En als ik klik op meer componenten, krijg ik de overige componenten te zien die op deze pagina gebruikt kunnen worden. Ik moet even naar beneden scrollen om de juiste te vinden. Hier staat hij, afbeelding met markers. Ik klik daarop en het component wordt toegevoegd. Ik geef deze afbeelding een titel. Nieuwe woningcorporatie klanten in 2020. En vervolgens selecteer ik de afbeelding. De afbeelding heb ik al geüpload in de map media. Hij staat hier. Als je de afbeelding nog niet in de mediamap hebt staan, dan kun je de afbeelding toevoegen via de knop selecteer bestanden. Je kunt dan een bestand selecteren die op je eigen harde schijf staat. In dit geval kies ik de kaart van Nederland met PNG. Vervolgens kan ik het gedrag van de markers bepalen. Er zijn 3 opties die je kunt kiezen. Markers openen een link, markers openen een pop-up en markers tonen uitleg in de legenda. Ik zal beginnen met de markers openen een link. De breedte laat ik staan op 100% van de inhoud, wat betekent dat de breedte van deze afbeelding gelijk is aan de breedte van de tekst op deze pagina. Vervolgens kan ik de markers gaan toevoegen. Daarvoor klik ik op marker achter toevoegen. Je ziet dat de kaart wordt ingeladen die ik net hierboven ook heb toegevoegd. En om nou mijn eerste marker te plaatsen, klik ik in de afbeelding op de plek waar ik de marker wil hebben. In dit geval zet ik hem in Assen. Nou, ik vul hier als tekst in woningcorporatie 1. Dat is de naam van de eerste organisatie die ik wil toevoegen. Vervolgens kun je kiezen of je een externe link wilt, oftewel een link buiten je website. Als je die aanvinkt, dan krijg je hier een URL-veld waar je de URL kunt invullen. In dit geval wil ik een interne link, oftewel een doelpagina. En die doelpagina die ik wil hebben is woningcorporatie 1. Die had ik hier al aangemaakt. Nou, vervolgens, ik voeg nog even een marker toe. Van een tweede bedrijf die klant is geworden en die zetten we in Utrecht. Woningcorporatie 2. En die moet verwijzen naar de pagina woningcorporatie 2. Ik heb mijn beide markers toegevoegd. Ik sla de pagina op. En om nou te zien hoe dit component er aan de voorkant uitziet, klik ik op Kijk voorbeeld. Nou, je ziet hier mijn kaart met ook 2 markers. Hier en hier. Als ik nu klik op de eerste marker in Assen, dan zie je dat ik meteen naar mijn pagina woningcorporatie 1 ga. Klik ik op Utrecht, dan scrolt hij meteen door naar woningcorporatie 2. Nou, ik ga nu even terug naar het CMS en ik ga je de tweede variant laten zien. Dat is markers openen een pop-up. Ja, je ziet nu dat de markers die ik net had aangemaakt, dat die verdwenen zijn. Dat komt omdat we nu een ander type marker gaan toevoegen. Dus die markers die ik net had aangemaakt, die kan ik niet meer gebruiken. Nou, ik zet de eerste weer in Assen. Die noem ik weer woningcorporatie 1. Korte omschrijving. Eventueel kan ik er nog een afbeelding toevoegen of een link toevoegen. De tweede zet ik weer in Utrecht. Die noemen we woningcorporatie 2. En die krijgt ook een korte omschrijving. Ik sla de pagina weer op. En als ik dan mijn voorbeeld weer ga vers, dan zie je eigenlijk hetzelfde wat we net hadden. Een kaartje met 2 markers. Maar als ik nu op een marker klik, krijg ik een pop-up te zien. Dan ga ik nog even terug naar het CMS voor de laatste optie. En dat is markers tonen uitleg in de legenda. Ik moet weer opnieuw de marker aanmaken. Weer de eerste in Assen.
tweede marker weer in Utrecht. Sla de pagina weer op. En ik ga het voorbeeldweergave weer verversen. Je ziet nu dat de markers een nummer hebben gekregen. En als je verder naar beneden scrolt, dan zie je hier de toelichting op de markers die we net hebben ingevuld. Ik heb je nu in deze video laten zien hoe je het component afbeelding met markers kunt gebruiken. Heb je na het zien van deze video nog vragen? Neem dan contact op met onze supportafdeling.